Vinden jullie jezelf zo dik? Ja. Ja. Ja, Ja. En wat doe je erom? Net snoepen, maar dat lukt me net. Net sinds de massale opkomst van fitnesscentra de laatste jaren hebben wel liefst 230.000 Friezen oergewicht. 10% van alle Friezen is zelfs 4 te zwier. Nevens de onderzoekers van GGD Friesland is dat een risico voor de volkszoens. Mensen met overgewicht hebben meer hartaandoeningen, meer suikerziekte, ook meer chronische aandoeningen dan mensen zonder overgewicht. Maar ook de psychische gezondheid. Dus ze hebben ook meer angst- en paniekstoornissen en depressie. Waar zit de probleemgroep? Met name mannen, die hebben meer overgewicht. Dat is raar, want we denken dat het vrouwen zijn. Klopt ook wel. Vrouwen hebben met name meer ernstig overgewicht. Mannen en laag opgeleide en ouderen. Gewichtsconsulente Julia de Klerk had op de Harkema een aanslankinstituut. Troch de jaren heen had zij een soort dikke mensen van haar oergewicht aangeholpen. Schaamte is nevens haar het grootste probleem. In de traditionele sportschool voel je je niet veilig als je overgewicht hebt. Nou, daar lopen mensen rond in strakke kleding, slanke mensen. En daar voel je als iemand met overgewicht voel je daar niet veilig bij. Nora Visser weet wat het is om dik te wezen. 2 jaar wie zijn nog 94 kilo. Met hulp van Julia de Klerk hellen zij daar 20 kilo aan. Je hebt voor jezelf natuurlijk altijd wel een boel excuses. Maar na de geboorte van mijn tweede zoontje wie ik wel echt vissen te zwier. Ik moest naar gruttere kledingwinkels. Winkels voor gruttere maten. En dat wie wel echt, dat wie de druppel. Het verschil is dat je volle meer zelfvertrouwen hebt. En dat je dingen weer doren en mensen weer aan door te zien. En weer naar het zwembad doren en weer op het strand door te lezen. Ja, dat zijn dingen waar je prettiger en beter vielen. De GGD had het onderzoek in opdracht van de Friese gemeente uitgevoerd. De onderzoekers hoop je dat die nou ook wat met de resultaten doggen. Dan kun je ook aan hele simpele maatregelen denken, zoals wandel- en fietspaden in de omgeving. Gezonde kantines op de werk, dat er gezonde keuzes qua voeding wat makkelijker wordt. Dat soort aspecten. Vind je het erg dat je te dik bent? Dat is nooit leuk. Toch?